Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er interesse is in de vergunningen van Jet Air. We melden eerder deze week dat het faillissement is uitgesproken over deze maatschappij. Maar minister-president Gilmar Pek-Pisas heeft gisteren aangekondigd dat er 2 bedrijven interesse hebben getoond in de vergunningen van Jet Air. 1 lokaal bedrijf en 1 uit Brazilië. Volgens hem zijn de vergunningen van Jet Air waardevol en zou het zonde zijn als deze verloren gaan en er een heel nieuw proces moet worden opgestart. Volgens de minister-president wordt er gesproken en is ook bekendgemaakt dat de Curaçao Airport Holding en het Curaçaose Toerismebureau gaan proberen om benadeelde passagiers van Jet Air te helpen. Het gaat zowel om mensen die in het buitenland nu zitten en terug moeten komen, maar bijvoorbeeld ook mensen uit het buitenland die naar Curaçao zijn gekomen en ook weer terug naar hun land van herkomst moeten gaan. Daar wordt momenteel aan gewerkt. Staten gaan advies vragen. We hadden gisteren ook al aandacht voor de centrale commissievergadering. Die was aangevraagd om het voorstel voor wijziging van de staatsregeling te bespreken. Dat is een voorstel van Rennox Kalmes. Het gaat om de wijziging van de staatsregeling van het land Curaçao om het homohuwelijk te verbieden. Maar voordat er over het voorstel kan worden gepraat, moet er eerst advies worden ingewonnen over de wijze waarop staatsregelingen kunnen worden aangepast. Dat is bepaald, dus de vergadering is tot nader order geschorst. Volgens Kalmes zou moeten worden opgenomen dat een huwelijk op Curaçao alleen kan worden aangegaan tussen een man en een vrouw, omdat een homohuwelijk volgens hem niet past in de normen en waarden van het eiland. Geen meerderheid in parlement Aruba. Het Arubaanse parlement heeft gisteren opnieuw gestemd over een wetsvoorstel om het huwelijk te openen voor mensen van hetzelfde geslacht. De eerste keer dat er over was gestemd was op 6 mei. Toen eindigde de stemming in 10-10, omdat 1 statenlid zich onthield van stemming. En gisteren was het weer hetzelfde geval, 10-10 en 1 persoon onthield zich van stemming. En daarmee is het wetsvoorstel van tafel, want in Aruba is het zo dat als er 2 keer wordt gestemd over een wetsvoorstel en het wordt niet aangenomen, dan verdwijnt het van tafel. Dus in Aruba is er geen meerderheid voor het wijzigen van de wet om het huwelijk open te stellen voor mensen van hetzelfde geslacht. Gestolen spullen aangetroffen. De politie heeft gisteren een groot deel van de materialen aangetroffen die eerder waren gestolen uit het clubhuis van Pichingolo in Buena Vista. Dat gebeurde tijdens 7 huiszoekingen die plaatsvonden in de omgeving van de Santo Domingoweg en Vichy. De huiszoekingen zijn onderdeel van een lopend onderzoek naar de diefstal die plaatsvond in het sportcomplex in Buena Vista. Er werden verschillende LED-lampen in beslag genomen, speakers, maar ook een radio, printer, luidsprekers. Het enige wat niet werd gestolen uit het clubhuis van Pichingolo waren de softbalmaterialen. Er is een 34-jarige vrouw gearresteerd. Er zijn ook marihuanaplanten in beslag genomen. En de politie heeft zicht op de andere dieven. Nieuwe auto's voor VKC. Minister van Algemene Zaken, onze minister-president Gilmar Pek-Pisas, was gisteren samen met de minister van Justitie Shelton Hato aanwezig bij de overhandiging van 3 nieuwe pick-up trucks aan het VKC. Tijdens deze ceremonie werden ook kogelwerende vesten voor het VKC-personeel en reddingsmateriaal overhandigd. Het is allemaal beschikbaar gesteld uit geld voor het criminaliteitsfonds. Er zullen in de toekomst nog meer stortingen of giften worden gedaan aan het Vrijwilligerskorps Curaçao. En dan gaat het onder meer over beschermingsmiddelen voor het oproerteam, nieuwe uniformen, nieuwe computers en ondersteuning voor de digitalisering van het korps. Ook zullen zij reddingsmateriaal voor hun reddingsteam en bodycams krijgen, die het personeel kan gebruiken tijdens hun werkzaamheden op straat. Aanstaande zondag viert het Vrijwilligerskorps Curaçao zijn 95-jarig bestaan. En zoals gezegd, het geld komt dus uit het criminaliteitsfonds. En dat is geld dat de overheid krijgt, ontneemt van criminelen. En dat dan wordt weer gebruikt om te zorgen dat Curaçao veiliger wordt. Einde van een tijdperk. De zusters Franciscanessen van Roosendaal stoppen ermee. De missie begon in 1842. Toen kwamen voor het eerst zusters Franciscanessen van Roosendaal naar Curaçao. Ze hebben op Bonaire en in Willemstad veel gedaan voor het onderwijs op de eilanden. Ze hebben ook een weeshuis geopend.
maar dit jaar is de missie gesloten. Dit weekend wordt er speciaal afscheid genomen van de zusters met een speciale dienst op het Brionplein met bisschop Sikkel. En daarna is de missie afgelopen. De chauffeur zit vast in auto-ongeluk. Het is weer zover. Iemand reed te hard, te snel bij de rotonde van Zego in dit geval. Kwam daarbij op de zijkant terecht en de brandweer was nodig om de chauffeur, een vrouw, eruit te halen. Ze kon niet meer zelf uit de auto komen, dus de auto moest opengesneden worden. Maar het is weer een gevolg van iemand die te hard rijdt en het macht over het stuur verliest. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 0613642945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen in Nederland, want het nieuwe kabinet onder leiding van premier Dick Schoof krijgt steeds meer vorm. En er is een nieuwe staatssecretaris van Koninkrijksrelaties. Dat is meneer Sabel en hij treedt aan op 2 juli. Aan hem werden meteen heel veel vragen gesteld over de positie van de PVV van Geert Wilders ten opzichte van de eilanden. Sabel treedt aan als staatssecretaris namens de PVV. Hij was lange tijd lid van de VVD. Maar hij zegt dat eerdere uitspraken van de partij over onder meer schurkeneilanden en ook een punt van de PVV dat er geen cent meer naar de eilanden zouden moeten. Dat heeft Sabel allemaal gehoord, maar hij richt zich op de toekomst. Hij benadrukt dat hij zich baseert op het huidige coalitieakkoord en niet op vroegere uitspraken. Hij zei tegen de pers gisteren, thuis zeggen we altijd en weer door. Dus er is heel veel gezegd van de PVV. U herinnert zich wellicht ook nog Hero Brinkman, die ooit een voorstel deed om de Antilliaanse eilanden op marktplaats te verkopen. Allerlei denigrerende uitspraken richting de Antillen zijn er door die partij gedaan. Maar volgens Sabo moet er in de nieuwe verhoudingen alleen maar naar de toekomst worden gekeken. Zoals gezegd, op 2 juli treedt het nieuwe kabinet aan. Beelden van de nieuwe staatssecretaris hebben we onder meer gekregen via onze collega's van 24 Ora uit Aruba. Die verslag doen vanuit Den Haag aan de mensen hier in het Caribisch gebied over de situatie in politiek Den Haag. Dan gaan we naar WinAir, want we hebben te horen gekregen dat Jet Air failliet is. Dat betekent onder meer dat er niet meer gevlogen wordt tussen Curaçao en Sint Maarten door WinAir. En nu heeft de minister Grisha Heilige-Martin van Sint Maarten laten weten dat ze eraan werkt dat WinAir vaker gaat vliegen. Daarvoor heeft ze contact gehad met de Curaçaose minister Charles Cooper. En het is de bedoeling om de vergunningen snel te regelen. Volgens Grisha Heilige-Martin is het belangrijk dat er een goede verbinding tussen Curaçao en Sint Maarten blijft bestaan. En de directeur van de luchtvaartmaatschappij die op Sint Maarten is gevestigd, de heer Hans van der Velde, zegt dat het bedrijf wel enkele dagen nodig heeft om de nieuwe vluchten aan het schema toe te voegen, maar dat dit mogelijk is als de benodigde vergunningen snel worden verstrekt. Dan gaan we naar Peru, want daar is belangrijk nieuws voor de strijd tegen seksueel geweld.
Gepensioneerde Peruaanse soldaten zijn namelijk gisteren veroordeeld voor de verkrachting van plattelandsvrouwen en meisjes in de jaren 80, meer dan 40 jaar geleden. Een Peruaanse rechtbank heeft gisteren 10 gepensioneerde soldaten veroordeeld tot maximaal 12 jaar gevangenisstraf voor de verkrachting van 9 plattelandsvrouwen en meisjes in 1980, toen het leger vocht tegen de Maoïstische guerrillabeweging Lichtend Pad. De veroordeling kwam na 5 jaar van rechtszittingen en het is de eerste zaak in het Zuid-Amerikaanse land die seksuele misdrijven door soldaten aanpakt. De slachtoffers zeggen dat ze lang gestreden hebben en ze waren dolblij met de uitspraak van de rechter. Verschillende van hen raakten ook zwanger als gevolg van de verkrachtingen. En een van hen zegt dat 40 lange jaren van strijd zijn geweest. Hopelijk gaan deze criminelen nu de gevangenis in. Volgens de Waarheids- en Verzoeningscommissie van Peru werden honderden gevallen van verkrachting, seksuele slavernij, prostitutie en gedwongen abortus gepleegd tijdens de oorlog van 1980 tot 2000 tussen de staatsstrijdkrachten en de guerrillabeweging Lichtend Pad. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het beste. Tot ziens en dag.